Nou, gaat u morgen stemmen? Dat zeker, ja, absoluut. Dat vind ik belangrijk. En waarom vindt u dat belangrijk? Dus dat we een beetje onze keuze kunnen beïnvloeden, politiek. Breda Nu. Je weet het meteen. Woensdag 20 maart is het weer zover. De stembureaus gaan weer open en ditmaal voor de verkiezingen van de Provinciale Staten en Waterschappen. Maar wat houden die verkiezingen nou precies in? En wat maakt het nou zo belangrijk om ervoor te gaan stemmen? Nou, je stemt ook al voor jezelf, want als je om je heen kijkt, wegen, milieu, energie, daar stem je allemaal voor. Maar je stemt ook voor de Eerste Kamer straks, want die wordt dus getrapt, gekozen. Dus in mei, 23 mei worden alle Eerste Kamerleden gekozen, daar kies je ook voor. Nou, gaat u morgen stemmen? Dat zeker, ja, absoluut. Dat vind ik belangrijk. En waarom vindt u dat belangrijk? Dus dat we een beetje onze keuze kunnen beïnvloeden, politiek. Maar als jullie straks 18 zijn, gaan jullie dan wel stemmen? Ja, dan wel. Ja, ik ook zeker wel, ja. En waarom vinden jullie dat dan zo belangrijk? Ja, dat er een goed bestuur, zeg maar, is en zo. Ja, het is ook van, als je niet gaat stemmen, dan ga je heel veel mensen die niet stemmen, gaan dan ook heel erg zeuren om dingen die dan niet kloppen. Dus ik ben dan wel van, ja, ik wil liever dingen veranderen dan, zeg maar, daarna gaan zeuren dat het allemaal niet klopt. Dus ja, dan maar liever stemmen. Nee, ik ga morgen niet stemmen. En waarom ga je niet stemmen morgen? Ik geef mijn stem niet aan iemand anders om over mij te beslissen. Absoluut wel, ja. En waarom vindt u dat zo belangrijk? Omdat ik graag het recht heb om te stemmen en ik wil ook graag van dat recht gebruik maken. Ja, wel. En waarom vindt u het belangrijk om te stemmen? Nou ja, je mag en we moeten blij zijn dat het mag. Ja. Ook als vrouw zijn. Nou, ik ben vandaag thuis gekomen van vakantie. Ik ben er nog echt niet mee bezig geweest. Dus, ik zag wel de biljet of de stemkaart van morgen bij de post liggen. Dat heb ik al gezien. Dus. Ik heb er nog niet over nagedacht, eerlijk gezegd. Oké, dus je weet nog niet of u morgen naar het stembureau gaat? Nee, maar dan ga ik straks wel even kijken, maar ik denk het wel. Wat zijn voor jullie nou de belangrijkste punten om aan te kaarten bij de provincie straks met betrekking tot Breda? Nou, voor mij zou het allerbelangrijkste zijn, want straks krijgen we de energietransitie. Dat wordt heel duur voor elke burger. Voor mij zou het zo een doelstelling kunnen zijn om die energietransitie zo betaalbaar mogelijk te maken voor de burger. Nou, ik ben eigenlijk best wel happy zoals het gaat en... Ik vind dat er een verstandige coalitie geweest is. En ik denk, ik ben erg benieuwd hoe dat uitpakt natuurlijk morgen. Met de uitkomst, hoe dat dan gaat. Zijn er nog dingen die u binnen de provincie veranderd zou willen zien? Oh, dat vind ik op zich, ik vind het beheer van de natuur erg belangrijk. En ik heb op de kieswijzer nodig informatie gehaald. En er zijn de mensen die de natuur... willen beschermen of extra aandacht eraan besteden. Die wil ik wel extra aandacht geven. Ik heb op zich nog geen echte keuze gemaakt. Nee, dat is een goede vraag. Dat weet ik eerlijk gezegd ook niet echt, nee. Alles denken, veiligheid, natuur. Even nadenken hoor. Ja, misschien moeten ze gewoon sommige van die hele lelijke gebouwen of zo, moeten ze dan een keer misschien weghalen. Want het is echt, je hebt bijvoorbeeld gebouwen zoals de Lunet in Breda, ik weet niet of jullie die kennen. Het zijn van die lelijke gebouwen, ja, die zou ik wel echt liever weg willen hebben eigenlijk in mijn stad, eerlijk gezegd. Je bent pas 20 jaar en je zit bij de 50PLUS partij. Hoe ben je hier terechtgekomen binnen Breda? In 2016 heb ik mezelf lid gemaakt van 50PLUS. Toen was het Oekraïne-referendum aan de orde. Dat heeft heel veel belangstelling bij mij opgewekt voor 50PLUS. En sindsdien ben ik betrokken geraakt bij 50PLUS. En ben ik hier in de gemeenteraad van Breda burgerraad zit voor 50PLUS. Breda Nu. Je weet het meteen.